Het verkeer had het zwier, de zinnen had het zwier en dan had ik het over mist. Mist, dichte mist, dichte mist. En kreeg dat zo'n morgen op plak ik nog geleerd dat de temperatuur onder 0 uitkwam. Dat jouwt wel mooie plaatsjes, mooi beriepte biem, beriepte bermen, maar je kent net zo volle schim. Wel, iemand en vannacht nog altijd mist en dichte mist. En de temperaturen min 1 en plus 1. En dat betekent op een nij opplakken toch wel vroegstående groen. Er is ik net volle wind, zwak, matig, krijgt 1 en 3. En die komt nog altijd uit het oosten en zuidoosten waai. En dan moeten we dus de krijgt 3 vaststellen, linnig in het waardgebied. Op het Versloon, zo goed als windstil dus. Dan zetten we terug naar manier. Natuurlijk werd een waskoring van dichte mist en komen ze op gledens. En hoe daar blijft die mist ik wel hingen. En dan hebben we op een nij zinnen. En dan hebben we toen een temperatuur. Ik denk zomaar bij de 4 graden hinnen. Daar blijft het wat bij. En de wind nog altijd in het oostelijke richting en het zuidoost. Meest zuidoost. En die is zwak. Krijgt 1 en 2. Misschien is een lichte trein in het waardgebied. Daar blijft het bij. In de jontijd in de nacht kom ik weer alweer mist of dichte mist. En de temperatuur om de beide 1, 2 graden boven 0 of om de 0 graden heen. En dan het vooruitzicht. Maandje, tongensje en vrij 3 dagen maar droeg waren en de temperaturen erin op naar zo'n 10 of halve graden op tongensje en op vrij. Die dagen ik een zuid-zuidwestenwind die het krachtig is en mooi helpt om die mist verdwijnen te laten. De bewolking blijft wel, maar het zicht zal dan volle rommer wijzen. Mensen, voorzichtig in het verkeer en we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.